Zonder actie is maar een droom. Actie zonder visie is tijdverspilling. Visie gevolgd door actie brengt een land vooruit. President Santokhi neemt moderne plantmachine en waterzuiveringsinstallatie in gebruik op het productieterrein van NV Amia Cashew en Pineapple Industries in het district Brokoponde heeft president Chandrika Prasad Santokhi op vrijdag 24 januari een moderne plantmachine en waterzuiveringsinstallatie in gebruik genomen. De feestelijke ceremonie vond plaats in aanwezigheid van minister van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Ontwikkeling Reshma Kuldip Singh en andere belangrijke vertegenwoordigers van het Search-team en het bedrijf. De investering maakt deel uit van het Suriname Growth Enterprise Search-programma dat bedrijven ondersteunt met een lening van de Wereldbank Groep om hun productiefaciliteiten te verbeteren. NV Amia Cashew en Pineapple Industries, een van de 56 bedrijven die al gebruik heeft gemaakt van deze matching grant, heeft een bedrag van $296.101 ontvangen om de nieuwe apparatuur aan te schaffen. Dit stelt het bedrijf in staat zijn ananasproductie efficiënter te verhogen. In zijn toespraak benadrukte directeur Wensley Perry de dankbaarheid van het bedrijf voor de steun en de voortgang die sindsdien geboekt is. Minister Reshma Kuldip Singh gaf aan dat van de 56 bedrijven die reeds een grant hebben ontvangen, 8 bedrijven al gebruik hebben gemaakt van de middelen, waaronder Almia. In totaal zullen 350 bedrijven ondersteund worden in hun bedrijfsontwikkeling. President Santokhi stelde dat de regering zich blijft inzetten voor het stimuleren van de productie met bijzondere aandacht voor klein- en middelgrote ondernemingen. Hij benadrukte dat de overheid niet alleen in olie en gas zal investeren, maar ook in voedselproductie om de voedselzekerheid te waarborgen. De president onderstreepte verder dat het productiekredietfonds PKF met €6 miljoen is geopwaardeerd en dat er gewerkt wordt aan de versterking van het KMO-fonds. Naast de officiële handelingen overhandigde de president sportmaterialen aan de leerlingen en leerkrachten van OS Fedra, waarmee hij ook bijdroeg aan de ondersteuning van lokale gemeenschappen.